Hier een keer een sociale woonwijk bezoeken. Rond Hulst gekeken. Dat zijn huizen hier die uitgerust zijn met zonnepanelen. Ook zoals bij ons, maar wel het volledige dak hier. Vermoedelijk is de woning ook niet zo groot, want het is toch wel direct ja, het dak dat je hier hebt. Dus, maar het is wel leuk als je die woningen ziet. Ja, het is niet duidelijk als dat hier puur sociale woningen zijn of woningen die gegeven worden aan mensen van een bepaalde ouderdom of in een speciale situatie. Het is wel een leuke wijk als je dat ziet. Ja, het is ook eigenlijk dat de bevolking nodig heeft. Meer sociale woningen, meer huurwoningen, woongelegenheid. Dat is toch wel een belangrijke zaak. Men spreekt ook over het transport, maar ook over de woongelegenheid. En dat is hier de Jansen-Nieuwslaan. En hier de Oude Polderstraat.